emotioneel beroep doet op de rechter. Er was gisteren een proforma zitting waarbij een man terecht staat omdat hij voor langere tijd met de dochter van zijn vrouw seksueel misbruik zou hebben gepleegd. En de extra schrijft dat dat over een langere periode is gebeurd en op een zeer uitgebreide manier. Ik zal de details besparen, maar de man heeft lange tijd die dochter misbruikt, zit daarvoor vast. Gisteren was dus de proforma zitting en de vrouw van de man, dus de moeder van het meisje dat misbruikt is, die heeft een dringend beroep gedaan op de rechter om de man vrij te laten. Hij moet volgens haar naar huis komen. Ze hebben samen 8 kinderen en hij is degene die het geld binnenbrengt. Het leidde tot een dramatische, emotionele oproep waarbij de vrouw op haar knieën ging voor de rechter om te laten weten dat de man thuis moest komen. De rechter ging daar niet op in. Deze zaak was nu een proforma zitting en zal in december daadwerkelijk worden gehouden. Tot die